Limburgse vla, we aten la, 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 la. Limburgse vla, ik zag laatst in Maastricht op een terras een reuze aardig wicht. Ik zei hallo, ze antwoordde met heen. Toen ging ik naast haar zitten en had wat met haar mee. Toen ging ik naast haar zitten en had wat met haar mee. We aten la, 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 la. Limburgse vla, we aten la, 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 la. Limburgse vla. Ik bracht haar toen naar huis. Eer ik het wist, zat ik al bij haar thuis. En Amorsbel, die heeft ons toegeraakt. Ze zei, zal ik iets halen dat overheerlijk smaakt? Ze zei, zal ik iets halen dat overheerlijk smaakt? Ze haalden la, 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 la. Limburgse vla, ze haalden la, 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 la. Limburgse vla. En weer terug in Rotterdam, zond ik haar gauw een heel kort telegram. Daar stond slechts in: Marie, ik hou van jou. Toen stuurde zij een doosje verpakt met hindentouw. Toen stuurde zij een doosje verpakt met hindentouw. Ze stuurde la, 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 la. Limburgse vla, ze stuurde la, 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 la. Limburgse vla. En sinds een jaar of 3 ben ik getrouwd met mijn Marie. Soms is de soep wel niet zoals het moet, maar dan geeft zij iets anders en dat smaakt even goed. Maar dan geeft zij iets anders en dat smaakt even goed. Dan geeft ze la, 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 la. Limburgse vla, dan geeft ze la, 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 la. Limburgse vla.